veel deelnemers eerste singelloop. Open dag MFC in Leunen. Het is vandaag 6 oktober. Dit is het Pelemaasjournaal. Het was zondag moeilijk het centrum binnen te rijden met de auto. De singels waren namelijk overvol met deelnemers van de eerste editie van de singelloop. Een nieuw sportief evenement in het centrum van Venray. In Venray is het lopen van de singels een begrip. Op welk moment van de dag men er ook komt, er zijn altijd wandelaars en hardlopers te vinden. Jong en oud loopt het bekende rondje van Venray om een sportieve en gezellige invulling te geven aan de dag. Het startschot van een nieuw Venrays loopevenement moet dan ook een echt volksevenement gaan worden. En ik dacht, ja, hier in Venray is nog niks. Geen echte singelloop, geen groot evenement. Ik denk van dat wil ik graag eens een keertje organiseren. Is het in deze tijd niet moeilijk om zo'n evenement te organiseren? Ja, nou, het kost heel wat bloed, zweet en tranen, zoals je misschien wel ook al gemerkt hebt in de omgeving. Maar het valt wel mee. Heel veel mensen dragen dit evenement. Veel bedrijven, mensen uit Venray, de horeca, iedereen was super enthousiast toen ik over dit evenement begon. En het is echt in een 3/4 jaar tijd een mooi evenement geworden. Is het met 500 deelnemers een succes? Ja, enorm. Wij hadden eigenlijk op 400 gerekend en het zijn er nu, nou ik schat een mannetje of 800. Dat hadden we nooit van tevoren gedacht dat het zo'n groot evenement zou worden. De singelloop maakt voor de 5 en 10 kilometer loop gebruik van een groot gedeelte van het centrum in Venray. Zoals de naam al doet vermoeden, doet de loop alle singels van Venray aan. Lopers lopen over de West, Zuid, Oost en een kort stukje over de Noordsingel. We willen graag iedereen in Venray bereiken. Zowel jong, oud, iedereen die hier in Venray woont, is het leuk dat die evenement gewoon meedoen. Toeschouwers, lopers enzovoort. Ja, en met de kidsrun natuurlijk recht op de kinderen. Uiteraard, ja, heel belangrijk. De jeugd is de toekomst hè, en die moeten het doen. Met afstanden van 5 en 10 kilometer richt je op de gemiddelde lopers. Komen er in de toekomst misschien ook afstanden bij als een halve marathon? Nou, dat is niet onze intentie. We willen graag iedereen bereiken. Over volgende week is de Eindhovense halve marathon en dat is eigenlijk te kort op dit evenement, dus dat gaat hem niet worden. Maar volgend jaar gaan we wel een wandelevenement aan dit evenement vastkoppelen, waarbij we nog de mensen die graag wandelen ook willen bereiken. Nu is het heel lastig om zoiets te organiseren. Je hebt daarvoor heel veel vrijwilligers nodig. Hoe kom je eraan? Ja, vrienden, bekenden, mensen die sportief zijn, de sportverenigingen in Venray zoals de hockeyclub, ATV, Run for Health. Die hebben ook heel hard meegeholpen om dit evenement groot te maken. We hebben contact met de avondvierdaagse, met de fietsvierdaagse en die hebben allemaal heel erg goed meegeholpen om dit evenement te laten lopen. Met 500 deelnemers aan de singelloop mag de organisatie tevreden zijn. Dit komt natuurlijk vooral omdat hardlopen een behoorlijke trend is. Je blijft er fit bij. Het is lekker buiten, gezond. Je lichaam blijft mooi. Ja, eigenlijk alleen maar voordelen. Ik vind het een hele leuke sport die je zelf kunt uitoefenen wanneer je daar zelf zin en tijd voor hebt. En verder is het goed voor conditie en gezondheid. Ja, ik vind het mooi om te rennen en vooral ook goed voor de conditie. En ik zit zelf in de beveiliging, ik werk voor Securitas en ik ben altijd met sport bezig. Om voldoende conditie te krijgen voor andere sporten onder andere. Waarom doet u mee met de singelloop? Omdat het heel leuk is dat er nou iets in Venray is georganiseerd en we in Venray kunnen lopen. En ja, je loopt in de winter vaak de singles, zelfs vanuit Leunen. Ja, zeker. Ik kom zelf uit Venray, dus ik heb al regelmatig kunnen oefenen. En dat is ja, een mooi initiatief. Omdat ik regelmatig doe trainen en dan af en toe een wedstrijdje lopen is best leuk een keer. Ik loop nog niet zoveel wedstrijden, dus dit is gewoon heel gemakkelijk. En ja, het is natuurlijk ook leuk voor de singellooporganisatie om een grote deelname te krijgen. Deelname was er genoeg dit jaar. De organisatie kan dus terugkijken op een geslaagd evenement. Als ik vanavond in mijn bed lig en ik terug kan kijken naar een fantastische dag en dat mensen hier plezier aan beleefd hebben en dat veel mensen hopelijk hiervan genoten hebben. Het MFC in Leunen opent binnenkort de deuren. En daarmee gaat de lang gekoesterde wens van het dorp in vervulling. Er is al een lange tijd de wens voor een nieuwe plek waar gemeenschapsactiviteiten plaats kunnen vinden. Het huidige gemeenschapshuis De Brink is gedateerd en verouderd. Door de slechte akoestiek kunnen er bijvoorbeeld geen activiteiten tegelijkertijd plaatsvinden, waardoor er een tekort ontstaat aan ruimte.
Toen het Rabobankpand op een gegeven moment leeg kwam te staan, ging een groep inwoners aan de slag om te kijken of het mogelijk was om hier een multifunctioneel centrum te starten. Inmiddels een aantal jaren later is het gebouw gerenoveerd en bijna klaar om te starten als MFC. Reden om de nieuwsgierige inwoners een kijkje te gunnen in de nieuwe gemeenschapsruimte. Het gebouw ligt midden in Leunen en iedereen komt hier dagelijks langs. En iedereen is nieuwsgierig hoe het gaat worden. En hier is de pinautomaat ook nog bij je in de buurt. Dus iedereen die staat hier door de ramen te kijken wat het gaat worden. En om de mensen een beetje enthousiast te laten, nog enthousiaster te laten worden als dat ze nu al zijn. Zo is een soort preview van, nou, kom eens kijken wat het gaat worden. In het MFC zullen onder andere de Harmonie, toneelvereniging en KBO intrek gaan nemen. Maar het gebouw zal ook een belangrijke rol gaan spelen in dagactiviteiten die het dorp gaat organiseren in het kader van de veranderende WMO. Al vanaf het begin af aan zijn er veel mensen betrokken bij de totstandkoming van het MFC. Het multifunctioneel centrum kon alleen worden gerealiseerd door de vele vrijwilligers uit het dorp. Er zijn hier iedere dag timmermannen, schilders, buiten de bestrating doen we allemaal zelf. Wel met ondersteuning van machines natuurlijk. Maar hier zijn iedere dag, iedere avond, zaterdags mensen aan het werk. Allemaal inwoners van Leunen, vrijwilligers. Ik geloof dat er 120 vrijwilligers zo in alle werkgroepen en de werkgroep inrichting. Je moet daar maar eens kijken naar wat een inrichting ze allemaal bedacht hebben. De PR, we hebben zoveel werkgroepen. En achter de schermen wordt ook nog heel hard gewerkt buiten dat ze hier echt aan het timmeren en het schilderen zijn. Dus fantastisch, gewoon geweldig. De 120 vrijwilligers hebben allemaal hun eigen kennis. En van elk specialisme wordt goed gebruik gemaakt. Ja, mijn specialiteit is eigenlijk het geluid van het pand. En daar zijn we met een paar man een tijdje naar op zoek geweest van wat voor geluid kun je hier neerzetten en welke doelstelling wil je daarbij hebben. En we hebben eigenlijk een bepaalde doelstelling weten te evenaren op dit moment dat je de meeste activiteiten eigenlijk met het huidige geluidssysteem kunt gaan doen. En dat bij de grote evenementen er nog wel iets bijgehuurd zal moeten worden, maar dat zal alleen tijdens kermissen of carnaval zijn. En verder is er ook rekening gehouden met de akoestiek van het gebouw. Er is een akoestisch spuitplafond opgekomen. De korven zijn allemaal aangepast zodat de akoestiek in het gebouw optimaal is. Ook rekening gehouden met de harmonie, met hun blaasinstrumenten. Het geheel wordt deels bekostigd door subsidie van de gemeente, provincie en diverse fondsen. Maar om de financiering rond te krijgen, doet de stichting ook een beroep op de inwoners van Leunen. Zij kunnen het MFC steunen door een obligatielening aan te gaan. Dat is eigenlijk een mogelijkheid om voor €50 kunnen ze een obligatie kopen. Of een lening is dat eigenlijk die ze dan aangaan met het MFC. En die heeft een looptijd van 15 jaar. En na 10 jaar gaan wij weer beginnen met uitloten. En de komende 10 jaar gaan ze dus geld reserveren om die mensen dat geld terug te kunnen betalen. Maar het voordeel van zo'n obligatie is als die mensen die dat aangaan met het MFC, dan is eigenlijk een renteloze lening voor het MFC zelf. Dus daar hoeven ze niet nog aflossingen en dat soort dingen over te betalen. Het MFC hoopt op 20 december de deuren te kunnen openen. Dan wordt ook de officiële naam bekendgemaakt. Tot zover het Pelemaasjournaal. Deze uitzending wordt herhaald tot en met dinsdag 6 uur 's avonds. Om 7 uur is er weer een nieuw journaal. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Aankomende nacht verloopt regenachtig en bewolkt. Morgenochtend blijft het regenen en er is veel bewolking te verwachten. Tijdens enkele droge en zonnige perioden 's middags wordt het ongeveer 17 graden. Bedankt voor het kijken en heel graag tot morgen.